Momenteel zijn wij bezig met de Goede Doelactie. En het goede doel is dit jaar Edukans. Edukans is een organisatie die zich inzet voor onderwijs in ontwikkelingslanden. Dit jaar hebben we meerdere acties bedacht. We zijn op dit moment bezig met de flessenactie. Nou, 1, 2. Ja, dankje. Maar doe. Als school heb je een streefbedrag. Het streefbedrag is €4250 voor Dokkinga dit jaar. En momenteel hebben we €1500. En dat hele streefbedrag gaat naar Edukans. Dat kunnen gebouwen zijn, materiaal, boeken, betere opleiding voor docenten, cursussen. Daar wordt het geld aan gegeven. Klas 2 heeft net flessen ingezameld tijdens de les. Tijdens les 3 en 4 zijn ze verdeeld over verschillende wijken hier in Dokkum. En met als doel zoveel mogelijk flessen in te zamelen en daarmee geld voor Edukans. In de lessen godsdienst komt het naar voren en alle mentoren zijn natuurlijk bezig om aan hun mentorklas het een en ander te vertellen. Er zijn presentaties. Onze leerling die van Dokkinga mee is, Marion Hoving, die gaat vanaf deze week allemaal presentaties geven voor de leerlingen. 16 april hebben we ook nog een sponsorloop, een wandeltocht en ze worden allemaal gestimuleerd om geld in te zamelen. RTV NL